Goedenavond iedereen. Ik wil jullie allemaal van harte welkom heten. Onze hartelijk groeten aan mevrouw Leen Dirk, burgemeester, en de aanwezige schepenen. Deze avond werd de vereniging Urugwiro, die de Rwandese gemeenschap in Dendermonde vertegenwoordigt, haar 25-jarig bestaan. Urugwiro is een Rwandese woord dat gastvrijheid betekent. Deze vereniging werd officieel opgericht op 28 februari in 1990. Mijn collega's stichtend leden of voormalige bestuursleden, sorry voor mijn Nederlands, zullen u er alles over kunnen vertellen. We zijn verheugd vandaag de mijlpaal van een kwart eeuw samenwezen te hebben overschreden. De leden van de vereniging Urugwiro vonden hun toevlucht in Dendermonde nadat de tragische gebeurtenissen van de jaren 1990 in ons thuisland Rwanda ons tot ballingschap hadden gedwongen. De grote golf kwam tussen 1997 en 1999. Omdat Dendermonde een gastvrije stad is, hebben wij de gelegenheid gehad om hier ons te vestigen. Toen wij hier aankwamen, nadat wij alles in de oorlog waren kwijtgeraakt, hadden wij meestal een mager bagage mee. Maar we rekenden op gezondheid, hoop en moed om ons te redden. Boven alles hadden wij kennis, vaardigheden, vaak beroepservaring en vooral vastberadenheid. Maar zonder de fantastische mensen die in ons in Dendermonde verwelkomden, zouden onze inspanningen alleen al moeilijk geweest zijn. Eerst en vooral zijn er de opeenvolgende gemeentebesturen, burgemeesters Norbert de Batserier, Piet Beus en nu Leen Dirk, ons huidige burgemeester. We hebben niet alleen op de burgemeesters vertrouwd, maar ook op een groot aantal medewerkers op het stadskantoor en binnen het OCMW. Niet alleen dat, maar we kregen ook veel steun van religieus mannen en vrouwen en andere christenen van goed wil. We hebben ons zeer welkom gevoeld in Dendermonde. Onder deze mensen noem ik wel zuster Gemma, die de integratie van onze kinderen van de kleuterschool tot het secundair onderwijs vergemakkelijkt. Op het vlak van onderwijs willen wij de directeurs van het Vroeg Sint-Vincentius Instituut, hergenoemd Oscar Romeo College en ook Technische School VATI bedanken. Het was meneer Jos van Langenhoven, mevrouw Claire Overstraten en mevrouw Stevens. Op deze herdenkingsavond mogen we ook aan priesters en pastors van zowel de katholieke en protestantse kerken denken. Bijvoorbeeld noemen wij Paul de Dekker en zijn opvolger Paul de Kraan in Sint-Gilles. Ook onder de gewone burgers zullen wij de bedragen van mensen zoals Lieve Meijers, de Dendermondse, worden de burger niet vergeten. Ze heeft zich met hart en ziel ingezet om onze integratie als burgers en christenen te bevorderen en te ondersteunen. Ze heeft bijzonder aandacht
gehad voor onze kinderen en de families die het meest geleden hadden. Onze vereniging, die vaak verward wordt met onze Rwandese gemeenschap, heeft veel diensten gekregen van verschillende mensen. De lijst is lang, maar om af te sluiten wil ik nog een paar namen noemen. Bijvoorbeeld Mireille Gobel, een van de oprichters en ons eerste secretaris-boekhouder. En wat zeggen van mensen zoals Marianne Broetarts, die een van de maatschappelijke werkers van het OCMW was, altijd naar ons luistert. Dat is maar een voorbeeld onder een groot aantal van sociaal assistenten. En Vera, ons favoriete lerares Nederlands. Ja. En ook Chris de Pauw, ze is hier. Ja. En haar man Freddy Williams. En haar gastvrij gezin, altijd met glimlach. Hartelijk bedankt, Chris. Ik heb enkele namen genoemd om u te laten weten hoe we ons thuis voelen. Ik wil onze excuses aanbieden aan degenen die ik niet heb kunnen noemen. We danken u allen. Tot slot wil ik al deze opgroeiende generatie van de Rwandese origine veel geluk en voldoening toewensen in ons geliefde stad der monde. En natuurlijk binnen onze vereniging Urugwiro, waarvoor wij onze kinderen en kleinkinderen een lang leven toewensen. We wensen u allen een goed avond toe. Dank u.